Na het regenwetter van de morgen blijft het meest grijs waar hoor. En dan heb je het gevoel het is jest, het is kil, het is koud, het is vochtig. En dat is het ik en dat gevoel zullen we voorlopig ik houden. Maar er zit ik best wel betere perioden aan te komen in het weekend. Jong, vrij volle opkledings, aardig opkleding in het water. Vannacht ik een paar opkledings, letter ik alweer een aantal buien in het kust- en watergebied met kans op tonger. Temperaturen 6 tot 8 graden. De wind ja, die komt uit zuid-zuidwestwaai en die zal matig rond vrij krachtig wezen. Ik denk in het kust- en watergebied zelfs krachtig, 4 tot 6. Dan terug naar morgen. Dat wordt een dag maar ik een paar buien in het kust- en watergebied met kans op tonger. Maar in de midden toch ik wel die droege perioden, dus zinnen er nog even bij. En in het tonen nog zo'n 12 graden als temperatuur. De wind uit zuidelijke richting waai, matig rond krachtig, de krachtige wind in het kust- en watergebied. Wel, in de jontijd in de nacht, ja, nou, aardig droeg, let ik bij een enkele bui. En dan terug naar Snijn. Snijn een buike, daar blijft het denk ik bij. Ik wil eens even zinnen, flinke droege perioden, maar een droeg wagenrondje ken ik dus net al aan. Nee, die bui die zit er ik bij. De temperaturen zouden bij de 12 graden hinnen. De wind west-zuidwest, matig rond vrij krachtig. Dan zetten we terug naar het fruitjoch. Het eentonige beeld houdt aan. Manje, tiesje en waasje. Temperaturen om bij de 11 of 12 graden hinnen. En betiden buien of buikers. Maar de zinnen komt ik nog regelmatig te vastzien. Te koud voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.